Welcome, vismensen. It is the last week van maart. The week begins from 22 tot 28. Geluk voor u en je partner. Geluk voor u en je partner. Positive alignment of energy. Als sommige van jullie hebben een examen gedaan, je wordt echt geslagen met de ogencijfer. Dus vismensen dat hebben some sort of een examen gedaan. In deze week je wordt geslagen met de ogencijfer. Daar ben je echt zeer happy. Happiness en gelukkig. Je bent geslagen. En dit is best wel goed, Pisces. Oké, nou, we gaan even kijken. Het is de laatste week, maar het is een week waar heel veel situatie komt op. Nou, in deze week, some sort of offer komt naar jullie Pisces en een nieuw offer of work. En deze nieuwe offer betaalt meer dan wat je hebt gevraagd of je hebt gekregen bij je vorige werk. Plaats. Een vergoeding ook komt voor jullie vismensen, omdat mensen is van op de hoogte. The leugens and deceptiveness that was created. And some sort of a vergoeding komt en een nieuwe uitnodiging komt voor jullie vismensen. In de foundation, sommige van jullie krijgen goede nieuws over some sort of goede nieuws en vrede komt voor jullie vismensen. Een nieuw contract komt binnen jullie vismensen dat had some sort of a probleem met je partner of je vrouw over some sort of verkering. Dat verkering kan je beëindigen. Je vrouw of je man, je partner heeft achtergekomen dat je had een affair. Dat affair is nou over. Je gaat dat affair een eind naar dat affair over en je gaat verder met je partner. Sommige mensen, een stiermaker of stenbochtman, geheim is nou out. Door e-mail, mensen hebben soms soort van data-informatie gevonden van een stenbochtman. En deze stenbochtman moet jullie vismensen heel veel geld gaan uitbetalen van iets wat een stenbochtman heeft gedaan. De geheim op een stenbochtman is nou uit. En jullie vismensen krijgen some soort of uitbetaling voor wat een stenbochtman heeft gedaan. Het is zoals een stenbochtman hebben een contract of een ex-werkgever jou laten gaan. En nou door e-mail van een stenbochtman, mensen komen achter wat een stenbochtman heeft gedaan. En dat gaat even laten zien en openen op nieuwe deuren voor jullie vismensen, omdat mensen recognize dat de stenbochtman heeft jullie vismensen verbruiken. Een nieuwe stad is hier voor jullie vismensen, especially mannen. Mannen krijgen een nieuwe stad in deze timeline. Dan als we kijken, de crowning is dat succes met een legal issue een eind komt voor een Leo. Mensen is nou van op de hoogte wat een Leo hebben gespeeld. Emotional situatie voor een Leo. Mensen dat hadden een affair met een Leo. Je eindigt affair en ik zie moeilijkheid voor deze Leo. Emotional situatie. Je wordt succesvol over deze Leo. Maandag, there is some sort of a positive, successful news that come in voor jullie vismensen. En dinsdag, wat recognize wij en wat zien wij hier op vrijdag. Je wordt succesvol over een Leo. Mensen hebben nou achtergekomen wat een Leo en een weegschaal heeft gedaan. En je wordt succesvol hierover. Some sort of a conflict in news come that bring emotion. Maar je wordt succesvol overcome this conflicts. De rechter gaat jullie vismensen beschermt. De rechter gaat jullie vismensen beschermt en excuses aan u aangeboden. Jullie worden succesvol over een Kreeftman. Mensen hebben nou achtergekomen de deceptive play of a Kreeftman. En dat deze Kreeftman heeft some sort of offer gecreëerd on the false pretend. Okay?
Dus mensen is nou van op de hoogte en have recognized what a craveman have creëerd en de deceptiveness of a craveman. En hoe een craveman gebruikt jullie vismensen, je data en je informatie en jouw teken gebruiken. Maandag, dinsdag, some sort of a news come in van vrijdag. En je wint en een rechtszaak en een nieuwe contract komt. Mensen is van op de hoogte. Some sort of a deceptive spelletje. Als je had een affaire gehad, dat komt tot een eind en je gaat genezen de problemen met u en je partner. Conflicts met mensen in authority. Some sort of a boss, conflicts and a rechtszaak komt op aan jullie ex-werkgever, omdat ze hebben achtergekomen wat jullie werkgever heeft gedaan. Een nieuw contract, een nieuw offer wordt geofferd aan op, je krijgt een nieuw offer, some sort of a geheim, a crave of some sort of a geheim, it come out op donderdag. Donderdag luister naar je eigen intuïtie, vismensen, omdat a crave probeer some sort of a deceptive play om te creëren. En de waarheid is nou boven water gekomen. There's some sort of a news, conflicting news dat sommige van jullie hebben mee te maken. Komt nou tot een eind, omdat mensen is nou van op de hoogte. De horrible spelletje dat was creëerd. Vrede is nou binnen, omdat informatie komt uit. Dus jullie mannen dat had wat problemen. Some sort of a vrede is hier voor jullie, oké? Dan zien wij dat je wordt succesvol en je krijgt een nieuw contract. Je krijgt een nieuw vooruitgang in het leven. De rechter komt op on some sort of a deceptive spelletje from a crave and a ram. Some sort of a deceptive strategy of a crave and a ram. Some sort of a data informatie come out over email from a crave and a ram what ze hebben gedaan. The end is here and some sort of a new start. The offer of liefde. Mensen offer liefde aan jullie. En dat is best wel goed. The energy van de ster is here and an eind komt voor een weeskal person. En moeilijkheid. The eind is here voor een leer en een weeskal person. Omdat mensen is nou achtergekomen met some sort of a communicatie en data van een leer en een weeskal. Mensen is nou van op de hoogte wat deze mensen hebben gedaan. Mensen hebben ook gezien de geheim of een Stenbockman, wat een Stenbockman heeft gedaan via e-mail te controleren van een Stenbockman. Mensen hebben achtergekomen wat de Stenbockman heeft gedaan. Een nieuwe start komt voor jullie vismensen. De moeilijkheid is nou over, omdat some sort of a data informatie komt uit en eind some sort of a moeilijkheid dat jullie is meegemaakt. Heel veel van jullie vismensen komen achter de oneerlijk spelletje van misschien je man of vrouw. Some sort of an oneerlijk spelletje en een nieuw love, a side piece. A side piece chick up creëer heel veel problemen voor jullie vismensen. So goed nieuws komt. De zorgen dat je had is over. Some sort of informatie komt uit. En je krijgt een nieuw start, vismensen. En dat is goed. Some sort of a contract, mensen recognize some sort of a deceptive spell. That was there with a contract. Direct te staan direct daarin. En offer liefde, omdat de rechter hebben achtergekomen door data en informatie en e-mail. Wat is best wel gespeeld en de oneerlijk spelletje dat was creëerd tegen jullie vismensen. Je wordt succesvol over een rechtszaak. Als jullie hadden een rechtszaak, je wordt succesvol. Een rechtszaak tegen een kreven. Je wordt echt succesvol. Een eind komt voor je baas. En een eind voor een Leo person dat creëert heel veel problemen. En een eind komt voor je baas. Oké? Wow.
Secrecy, some sort of a secret affair is out in deze week. En ik zie dat jullie gaat het echt goed maken met je man of je vrouw. Some sort of a secret affair is out. A new offer come for jullie. A new offer come for jullie vismensen. Some sort of a happy, gelukkig tijd. New offer come for jullie and your partner. Happy, happy, happy. Joy, joy, joy. Je wordt succesvol en een beslissing is op jou genomen. En heel veel mogelijkheden, heel veel deuren gaat open voor jullie vismensen. And a positive alignment of energy komt binnen. And this is goed. Nou, vismensen, ik wens jullie een fijne week. Ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer. Welcome, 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 ladies and gentlemen, dames en heren. Some sort of a verdriet. It is a week of the sparks, number 7, 3 and 4. Verdriet for young crave person. Verdriet, it is the last week van maart. It begins from 22 to 28. And is for the crave mensen, jonge crave mensen. Verdriet. Some situatie, onverwachte situatie waar sommige van jullie crave persoon worden opgenomen en gepakt voor some sort of daden that you have creëerd, okay? Dus wat zien wij is dat some sort of a long-term correspondence, informatie, emails is now boven water gekomen. And some sort of a successful moment come over a family of a boodschatter family. Is that your father? Your father have created some sort of an issue and it is now boven water gekomen. Long-term contract wordt creëerd for a new house of sommige van jullie krijgen a new offer. Some sort of a long-term contract that jullie crave have come to an end. And the probleem is dat jullie crave en je vriend en vriendin have creëerd some sort of a probleem met opblikte van heel veel geld. En dat komt tot een eind. Jullie crave wordt successful over a family of a boodschapperman en zijn family. Vanwege door deze man en zijn family create some sort of a problem and issue for jullie crave. Deze man en zijn vrienden have creëerd heel veel problemen en have geld genomen om de valste benodigheid. Mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld. A tower moment is here. And the eind komt omdat mensen recognize that sommige van jullie crave was on the computer of the telephone of a family of a boodschappervrouw. Mensen is nou van op de hoogte dat jullie crave mensen was in a steermaak of Stenbock house and had some sort of a listening device in deze person house. En het wordt tot een eind gekomen. Ze hebben het afgesloten. Problemen voor je vrienden in een ander land. Mensen hebben achtergekomen dat je vrienden hebben jullie geld opgenomen. Dat jullie vrienden hebben netwerk en collaboreren. En onzekerheid is in een ander land voor jullie crave en je vrienden. Een stiermaker of Stenbock wordt gelukkig. Zij en haar family is gelukkig overkomen. Some sort of a situatie. Dus een stiermaker of Stenbock vrouw komt gelukkig uit of een situatie. Een licht is verschijnt dat een kind of de family of de moeder of a Vissen Kreeft of Schorpioen vrouw was de moeder of deze stiermaker of Stenbock persoon. A Vissen Kreeft of Schorpioen krijgt een nieuw contract. Sommige van jullie hadden
teken deze viskreeft of schorpioen teken gewerkt. Het touwe moment komt en laat mensen recognize that a vis person was taken gewerkt. Leave the word geoffer. Deze vis person is de moeder. Dus zoals als jullie kreeftperson have creëerd some sort of illusie om te zeggen dat a visperson was de moeder van jullie en mensen nou recognize it is niet waar. It is niet waar. De moeder is deze viskreeft of schorpioen is de moeder van een stiermaker of steenbok. Dat zijn de family. Deze mensen zijn familieleden. Some sort of a email voor data en informatie dat geeft some sort of a transformation onderzoek van e-mail heb gezien data en informatie dat een vrouw is een stiermaker of steenbokvrouw is een kind van deze vrouw. Dus informatie en data was gevonden bij een family of a boodschappenman family that had some sort of information and data was on iemand computer or iemand network. Ze hebben het behind us. Ze recognize hoe deze man had zoveel data en informatie is dat deze man was on iemand computer of zit to intercept iemand mail and it is now over. You were successful and successful overcome some sort of an issue dat deze family of boodschappenman en zijn vrienden en familieleden have creëerd tegen jou. Een stiermaker of steenbokvrouw bring a touwe moment an eind, some sort of a situation waar een man, een family of a boodschappenman, had data en informatie over haar en ze brengen het tot een eind. Dan ik zie vrienden bring heel veel van jullie in de problemen. Dus het touwe moment komt voor een family of a boodschappenman. Liefde wordt geofferd. Financial stability komt voor jullie family. Data en informatie was laten schijnen dat is voor een stiermaker of steenbok. Dus een family of a boodschappenman en jullie kreeftmensen hebben data en informatie dat is voor een stiermaker of steenbokvrouw. En mensen nou is van op de hoogte dat jullie en je vrienden uit deze vrouw data en informatie gebruiken. Ik zie dat mensen over liefde naar deze steenbokvrouw voor wat is gebeurd bij haar. Dan ik zie dat deze steenbokvrouw en haar kind een nieuw contract komt van deze steenbokvrouw en haar kind. En mensen hebben gerecognized dat een nieuw contract komt voor ook een schorpioen, omdat mensen nou recognize the play that was gebeurd. Ik zie dat een schorpioen mensen komen achter wat is gebeurd. En een schorpioen krijgt een nieuw contract. En een schorpioen gaat zijn excuses aangeboden aan een stiermaker of steenbokperson voor wat ze heeft gedaan. Dus ik zie de vrienden van een stiermaker of steenbokperson gaat even offered some sort of a financial stone and financial stability. Het touwe moment komt omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize wat een viskreeft of schorpioen person heeft gedaan. En nieuwe liefde. Ik zie dat deze visperson wil nieuwe liefde aan een stiermaker, een steenbokperson kan geven. En help haar out of a situatie. Omdat mensen is nou van op de hoogte wat was gedaan tegen deze steenbokvrouw. Dus family of ik zie dat de een boodschappenman gaat even beschermd als stiermaker of steenbokvrouw. Omdat deze man recognize some sort of a false speling. Dus mensen komen achter dat de vrienden en family from a family en boodschappenpersoon en samen met zijn vrienden hebben heel veel geld genomen aan de valse benodigheid. Dus wie is deze stiermaker of family of boodschappenman?
Hij en zijn familie hebben geld genomen dat was niet van ze en hebben het genomen om de vals benodigdheid. Ik zie dat een Scorpion vrouw, nee, is een visvrouw, krijgt wel geld terug. Een visvrouw krijgt heel veel geld terug en een nieuwe contract. Ik zie liefde wordt gegeven aan een stiermaak of steenbok persoon, omdat ze recognizen dat deze vrouw was niet fout. En mensen nou recognize dat deze vrouw en haar familie hebben door moeilijkheid gegaan. Informatie komt uit en onderzoek is niet over. Maar ik zie touwen moment omdat ik kreeg had data en informatie over een stiermaker of steenbokvrouw en de mensen hebben het gevonden. En mensen is nou van op de hoogte aan een spelletje wat is gebeurd. Informatie, data is hier, zorgen is hier voor jullie jonge kreven. Een stiermaker of steenbokman hebben ze mogen gebruiken in de verkeerde manier. And some sort of a conflict where a cycle is niet over. Heel veel van jullie is en maak je zorgen over je huwelijks. Heel veel van jullie maakt zorgen over je huwelijks en over some sort of a unfair spelletje dat was creëerd. Dus zorgen voor jullie jonge kreefmensen. Een stiermaak of steenbokman wordt gepakt omdat ze recognize dat deze man heeft some sort of geld genomen om de valse benodigdheid. De liefde, de vis, emotion, maar is positive emotion. Sommige van jullie dachten dat een huwelijk of een relatie was over. Nee, het is nog niet over. Het is nog niet over. Dus, wauw, dames en heren. Ik spreek jullie volgende week. Namaste. Well, Scorpions, this is the last week. The week begins from the 22nd until the 28th. I want to say thank you for being here. A whole lot of changes is coming up. Number 50, the compass. A whole lot of changes is coming up at the workplace, which is going to be bringing you Scorpions a lot of luck. Okay, so that is going to be good. So whatever is happening and transpiring at the workplace in this week or around you, Scorpion is going to be giving you a lucky break, okay, a very, very lucky break. So some sort of a unexpected information, some sort of unexpected data and information came up that is going to be giving you Scorpion, you Scorpionetje mensen en gelukkige. So it says altijd, oh, there lief. Die gaat weg. Oh, oké. En toen je leidinggever komt binnen en zegt Scorpion, je krijgt de position van deze persoon, omdat deze persoon gaat weg. Sommige van jullie kunnen best wel horen over een begrafenis. Oké. Als je gaat even bekijken, some sort of a good news come from a corporation institution. Als je contract moet, je verwacht als je contract wordt verlengen, ja, het wordt verlengen. Some sort of a geheim in a corporation institution come out and it is over heel veel geld. An eind komt to some sort of a conflicts op the work floor, okay? There was some sort of a, conflicts op the work floor. Sommige van jullie maak je zorgen daarover. An eind komt daaruit. Dus dat is goed. Sommige van jullie had some sort of a conflicts met een maag op de workplaats en this wordt opgelost, okay? Een nieuw start komt voor heel veel van jullie. Je wordt succesvol vanwege some sort of a data informatie is boven water gekomen. Dat mensen is nou van op de hoogte en weet precies wat is gespeeld. Sommige van jullie, als je oma is een watermanweeskel of tweeling, deze persoon is in de ziekenhuis, je maakt je zorgen daarover. Heel veel zorgen. Dan zien wij dat some sort of informatie komt uit op vrijdag
dat geef jij een groot succes. De conflict is nou over op de workfloor. Or the conflict thuis is now over. Jullie Scorpion en man, 50 jaar en ouder, had some sort of a conflict with a maag. And mensen have gerecognized dat jullie Scorpion man, niet iedereen, heeft some sort of a conflict met de maag. And some sort of a theft that was creëerd. Ik zie verdriet. Verdriet komt op voor jullie mannen. Some sort of a good news come in en de samenwerking is over. Dat sommige van jullie had samengewerkt met een Waterman weeskal of tweeling. Had samengewerkt. It is now over. Luister naar je intuïtie over situatie op de workfloor. En sommige van jullie komen achter dat there was some sort of a stressed out issue and problem op de workfloor. En luister naar je eigen intuïtie om jezelf van deze problemen weg te halen. Licht is verschijnt op een Scorpionetje man. En een Scorpionetje, jullie Scorpionetje mannen wil some sort of a new start. Maar licht is verschijnt over de samenwerking of een boodschappevrouw en een waterman weeskal of tweeling, een vrouw en een Scorpionetje man. En ik zie dat hebben een effect op jullie Scorpionetje man bedrijf. En jullie Scorpion wordt succesvol overkom een boodschappevrouw en wat de boodschappevrouw heeft gecreëerd. Jullie Scorpion zakenman hebben stress thuis en stress op de workfloor. Heel veel stress thuis, verdriet. Sommige van jullie Scorpion man liever niet thuis te zijn met de familie vanwege daar is te veel stress tussen u en je vrouw. Jullie Scorpion man hebben ook stress op de workfloor en dit gaat echt naar je toe. This is so it says, this is te veel. This is echt te veel. Heel veel stress gebeurt voor jullie Scorpion man op de workfloor. En mensen is nou van op de hoogte dat heel veel problemen. Heel veel problemen. En jullie Scorpion man contract wordt beëindigd. En dat is man 50 jaar en ouder. Jullie Scorpion man have some sort of a problemen. Jullie Scorpion man have some sort of a problemen. Met je zaak. En dat affect je relatie thuis. Sommige van jullie Scorpion man dat oma is in another plaats. Je oma is opgenomen in de ziekenhuis. Dat maak je ook zorgen over. Some sort of a geluk met werk. Als je bent op zoek naar werk. Some sort of a onverwachte situatie. Transition dat komt in met werk. En je wordt succesvol. Zeer succesvol. Some sort of a onverwachte situatie komt in en je wordt zeer succesvol. Ze gaat even recognize some sort of a theft that was created in a institution in een ander land. Dus mensen is nou van op de hoogte achtergekomen some sort of a theft that was created in an institution in een ander land. Mensen is nou van op de hoogte. Informatie is nou boven water gekomen. Zorgen voor jullie zakenman. Jullie zakenman wil een nieuw start, maar some sort of a data documentatie is boven water gekomen. En jullie worden succesvol over een kreef en een leer, omdat jullie recognize wat een kreef en een leer heeft gedaan. De conflict is nou over, omdat mensen is van op de hoogte en hebben achtergekomen wat een waterman weeskal of tweelingvrouw samen met jullie Scorpion man heeft gedaan. En dat jullie Scorpion man uitbetaalt een waterman weeskal of tweelingvrouw om informatie weg te geven of te ontvangen voor jou. Problemen op de workfloor
Oké, en de problemen is creëerd bij een waterman weegschaal of tweeling. Deze persoon wil een nieuw start in een corporation institution, maar mens is nou van op de hoogte en heeft informatie wat deze vrouw heeft gedaan. En ik zie problemen voor een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw, een weeskaalvrouw heeft echt problemen omdat soms soort van data-informatie komt uit. En ik zie verdriet voor jullie Scorpionetje zakenman, omdat jullie Scorpionetje zakenman afgewerkt samen met een tweelingvrouw om te creëren soms soort van problemen en issue. En mensen is nou van op de hoogte door e-mail, telefoon, conversation. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat jullie Scorpionetje man op de werkplaats en op je werk heel veel zorgen thuis, zorgen met de familie, zorgen op je werk. Dus soms soort van geheim houden over een Ram, Leo, Waterman, weegschaal of tweelingvrouw is nou boven water gekomen. En de informatie dat komt uit is zoals licht is verschijnt over deze vrouw. Je wordt succesvol over deze vrouw. Deze vrouw heeft gecreëerd some sort of issues voor jullie Scorpion en je wordt succesvol over deze vrouw. Je krijgt een nieuwe start. Deze vrouw geheim is nou boven water. Verdriet voor jullie Scorpion man. Verdriet op some sort of a verdrietige situatie met je vrouw thuis en op de workfloor. Heel veel zorgen op je werk voor jullie mannen 50 jaar en ouder of mannen aan de hal. Heel veel zorgen op de workfloor, heel veel zorgen thuis. Het is een week waar daar is heel veel zorgen met je vrouw, met je moeder, heel veel zorgen. Dan good news komt from a corporation institution. A conflict is now over omdat mens is from op de hoogte over what was aan de gang en waarom there was such a groot conflict. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat sommige van jullie dat je moeder is een steermaker of steenbok. Deze persoon wordt opgenomen in de ziekenhuis in deze week. Soms soort van emotional. This is emotional voor heel veel van jullie mannen. Mensen hebben nou achtergekomen dat some sort of a problem, emotional situation, either met je partner of met een crave person, komt op voor sommige van jullie. Mensen nou hebben gezien waarom er was zoveel emotional imbalance in je leven en je gaat even een beslissing hier gaan nemen om some sort of a eind te creëren. Een beslissing komt, je gaat een beslissing wordt gedaan voor een vrouw zaken. Mensen gaan even recognize dat een vrouwzaak was geblokkeerd voor wat voor reden. Het wordt opgelost en het is een situatie waar sommige van jullie Scorpion uit deze persoon zaak geblokkeerd. Heel veel emotional situatie thuis, dames en heren. Heel veel emotion, heel veel van jullie gaat door heel veel emotional problemen thuis. En mensen is nou van op de hoogte. Dat heel veel van jullie hebben problemen in je leven en in je relatie. Sommige van jullie moeten echt hulp gaan zoeken, oké? Ik ga namaste tot volgende keer.